Hallo, ik ben Caroline van de Beauty Lounge en in deze video wil ik jullie laten zien welk trucje schoonheidsspecialisten gebruiken met watjes. Wanneer je 's avonds je gezicht reinigt met een micellair water, dan gebruiken jullie meestal 2 watjes natuurlijk. Nu, wat schoonheidsspecialisten doen, en jullie nog nooit hebben verteld, wij gebruiken maar 1 watje. 1 watje dat we goed nat maken. Hop, voilà. En dan ontdubbelen wij dat. Kijk, je kan zo een watje gemakkelijk ontdubbelen, zo, in de helft. En dan heb je 2 watjes met dezelfde hoeveelheid product. Dus van 1 watje maak je er 2 en je hebt maar de helft product nodig. Voilà, dat was het trucje met de watjes. Voor meer informatie surf naar thebeautylounge.be. Ik bedank jullie heel hartelijk voor het kijken en tot de volgende keer.